Kom ik natuurlijk niet vandaan. Toen ik jong was, had ik niet een hele makkelijke jeugd. Want jullie zullen misschien denken, zij makkelijk lullen. Wat weet zij er nou van? Dat snap ik, want dat denk je heel vaak als je iemand ziet die het gemaakt heeft. En dat is natuurlijk niet altijd waar. Toen ik 7 was, kreeg ik mijn tweede vader. Dat was een stiefvader. Die heeft mij verkracht tot mijn 14e. Dus ik ben een incestslachtoffer. Nou, ik weet niet of je weet wat incest precies inhoudt, maar dat zijn niet de feestelijkste, leukste momenten in je leven. Vooral haar verhaal heeft iedereen denk ik wel geraakt. Dat is waardoor je ook makkelijker over je eigen dingen gaat denken dan. Als zij dan vertelt van ja, ik heb ook een kutjeugd gehad, weet je. Of ik heb het ook niet gemakkelijk gehad, totaal niet. Maar ik heb dit nu wel bereikt. Dan denk ik wel van ja, weet je, dan zou ik, waarom zou ik het dan niet kunnen? Mijn schooltijd was mijn meest veilige tijd ooit. Als ik ergens het allerliefste was. Was ik juist op school, want dat was de enige plek waar ik niet verkracht kon worden, waar ik niet bedreigd werd, waar ik niet geslagen werd, waar ik niet vernederd werd en waar ik niet naar beneden gehaald werd. Bij jullie is het misschien net andersom, dat zou heel goed kunnen, maar ik weet wel hoe het voelt om je volledig kut te voelen. Dus wat ik zo gaaf zou vinden is als wij hier, weet je wel, proberen te zoeken naar dat kleine stukje zelfvertrouwen en zelfrespect, waardoor je jezelf ook naar een ander toe kunt presenteren als een volwaardige persoon.